Goedendag, welkom bij Cultura TV. Mijn naam is Dennis Rutsch. En vandaag hebben wij te gast een expert op het gebied van de politie. Vandaag gaan we het hebben over etnisch profileren. Wat te doen wanneer je ID wordt gevraagd op straat door de politie. We gaan het hebben over opsporing verzocht als verlengstuk van de politie. En we gaan het natuurlijk ook hebben over het verloop van het onderzoek naar de dood van Jerison. Die jongen die in september 2025 door een agent werd neergeschoten. En vandaag hebben we in de studio Dennis Mijnhals. Dennis, welkom. Kan je jezelf introduceren? Wie je bent, zeker. Wat je doet? Oud-agent, voorzitter Caribisch netwerk voor agenten met een Caribische achtergrond en politiedocent. En dat is het. Ja, schrijver van een boek. En inderdaad, schrijven samen met een van de auteurs van het boek, assistentiecollega. En dat gaat over racisme intern bij de politie. Fijn om je hier te hebben. We wilden graag een vervolginterview met je doen. Naar aanleiding van het interview wat we vorig jaar gedaan hebben. Naar aanleiding van de dood van de 15-jarige Jerison. Kan je vertellen wat de stand van zaken op dit moment is met betrekking tot dat onderzoek en of je daar iets meer over gehoord hebt? Nou ja, over de stand van zaken zelf, inhoudelijk kan ik niet zoveel vertellen, gewoon puur omdat ik niet belast ben met het onderzoek. Nou ja. Degenen die daarmee belast zijn op dit moment, dat is gewoon natuurlijk de Rijksrecherche. En die zullen natuurlijk nooit zomaar informatie gaan delen met mensen die daar niets mee te maken hebben. Okay. Dus wat dat betreft heb ik sowieso geen informatie. Wat ik wel weet is in feite hoe dit soort zaken lopen. Nou ja, want dat is wat ik wil weten. Ja, als het goed is, ja, we zijn intussen een paar maanden verder. Ja. Dus dan betekent het dat het strafdossier door de Rijksrecherche is overhandigd aan het Openbaar Ministerie. Ja. En die bekijken de zaak en die gaan dan, puur ook omdat het een zaak is die redelijk wat aandacht kreeg, een redelijke grote zaak, zullen zij dus overleg plegen onderling, dus meerdere officieren van justitie, en samen met de hoofdofficier. En op basis van hun overleg gaan zij dus besluiten nemen hoe verder. Oké, en dat, want je legt nu even heel snel uit de structuur, wie wat waarvoor verantwoordelijk is. Nu ligt de zaak bij de... Als het goed is bij het Openbaar Ministerie. En daarvoor was het in handen van? Het Openbaar Ministerie gaf opdracht aan de Rijksrecherche. Ja. Om het onderzoek te doen. Ja. Omdat ze het wilden weghalen bij de politie, bij de recherche gewoon. Om het zeg maar een soort van onafhankelijk karakter te geven. En zodra het onderzoek afgerond is, en dan moet je denken aan in de zin van verhoren die afgenomen moeten worden, getuigen die gehoord moeten worden, maar ook sporenonderzoeken. En die worden opgestuurd naar het NFI. Ja. Zodra alles rond is, dan wordt het dossier overhandigd aan de officier van justitie die het onderzoek leidde. Oké. En wat is de volgende stap? De volgende stap is, die gaan dan besluiten of zij tot vervolging overgaan van de agent die geschoten heeft. En wat dat betreft kunnen ze dus twee keuzes maken. Eén daarvan is, zij kunnen op basis van hun bevindingen zeggen van, nou ja, de agent heeft niet strafbaar gedaan, dus wij laten de zaak zo. Dus de agent wordt niet vervolgd. Ja, ja. Een andere beslissing die zij gaan nemen, dus of de een of deze is, zij gaan over tot vervolging. Dat betekent dat zij dus zij zien genoeg aanleiding om de agent naar de rechter te brengen. Oké. Dus dat is dan een van deze twee stappen moeten zij nu nemen. En wat heeft dat voor gevolg voor het proces zelf? Want stel dat ze besluiten te vervolgen, dan komt er een uitspraak. Maar als ze besluiten niet te vervolgen, wat is dan de procedure? Nou ja, als zij besluiten om niet te vervolgen, dan stopt de zaak. Alleen dat is in feite voorlopig omdat
nabestaanden van het slachtoffer van die jongen, die hebben de mogelijkheid om via een zogenaamde artikel 12 procedure de politie alsnog te dwingen om die agent voor de rechter te brengen. Nee. Dat is dus één, maar dat is wanneer er zou worden besloten om die agent niet te vervolgen. Maar wanneer het OM besluit om wel tot vervolging over te gaan, dan gebeuren heel veel dingen. Kijk, het OM zal natuurlijk rekening houden met de commoties die deze zaak teweegbracht. Ja. Het was heel veel publieke verontwaardiging. En ik heb samen met oud-regisseurs naar deze zaak, maar ook naar andere zaken gekeken. Maar dan met deze zaak puur op basis van berichten die bekend zijn in de media. Ja. Wat wij zien tot nu toe is, op het moment dat het Openbaar Ministerie besluit om agenten te vervolgen, moeten mensen echt gaan opletten. Want wat wij zien is dat bepaalde trucjes worden uitgehaald. En wat ik daarmee bedoel is, ik weet niet zozeer in dit geval, in deze zaak, maar dat agenten vaak nadat ze iemand hebben doodgeschoten, agenten zeggen dan dat ze bedreigd zijn. Dus dat hun familie het moeilijk hebben. Dus dat namen van agenten in feite worden achtergehouden of geheim worden gehouden, zodat dat niet bekend wordt bij het groot publiek. En waarom doet het Openbaar Ministerie dit alles? Zij doen dit om een soort van beeld neer te zetten van een persoon, van een agent die het redelijk moeilijk heeft. Maar dan moet je, wij vinden dat een soort van problematisch iets. En waarom? Omdat de rol van de agent heel snel verdwijnt van verdachte naar slachtoffer. Want op het moment dat die wordt bedreigd, zoals hij dat zegt, ja, dan krijgt ze extra aandacht. Of ze moet op een geheime locatie gaan wonen. Ja. Agenten die op die basis voor een rechter worden gedaagd, krijgen bijna nooit een veroordeling. Omdat Nederlandse rechters daarin meegaan. Zij zullen stellen van, ja goed, maar die agent is in feite al gestraft. Ja. Door hele publieke verontwaardiging, door hele negatieve aandacht die de zaak kreeg, is de agent al genoeg gestraft. En daardoor zie je dat agenten nauwelijks straf krijgen bij dit soort zaken. En dat is omdat hij van dader slachtoffer wordt gemaakt door het handelen van het OM. Die hem in de luwte probeert te houden. Dat is wat wij zien. Wij zien inderdaad van dat agenten, je moet nagaan, zij zijn verantwoordelijk voor de dood van iemand. Ja. En op het moment dat ze ter verantwoording geroepen worden, dan gebeuren zoveel dingen dat ze in feite direct van verdachte slachtoffer worden. Ja. Maar de vraag is dat terecht? Ja, dat kun je afvragen. Het kan natuurlijk ook spel zijn. Maar het kan ook echt zijn. Ik weet niet of dat terecht is. Maar zoals jij al zei, het kan natuurlijk ook een strategie zijn. Om de publieke mening te beïnvloeden. Want als je in de media leest dat een agent bedreigd wordt omdat hij zijn functie heeft uitgevoerd, dan krijg je snel sympathie voor iemand. Juist. Kijk, en natuurlijk of het Openbaar Ministerie of de rechters of dat ze samen afspraken maken om dit zo te laten doen, dat geloof ik, dat weet ik niet. Nee. Daar hebben wij geen bewijs voor. Nee. Wat we wel zien en wat we wel weten is, er wordt een dusdanige sfeer gecreëerd waardoor de agent in een slachtofferbankje belandt. Ja. Terwijl die verantwoordelijk is geweest voor de dood van iemand. Ja. En met name voor zwarte Nederlanders. Ja. Dus, oké. En daarmee wordt hij dus eigenlijk beschermd door die handeling. Door het optreden van het Openbaar Ministerie. Nou ja, het leidt tot perverse prikkels, kan je bijna zeggen. Want juist door dit soort besluiten van de rechtbank, maar ook van het OM, om hem zo te behandelen, geeft dat een signaal naar andere agenten van,
Oké, dus op deze manier moet het. Want je moet ook begrijpen, wanneer agenten voor de rechter komen, voor de rechter verschijnen, doordat zij het zwaar hebben, omdat ze bedreigd worden, zeg maar, zie je heel vaak dat agenten, je ziet heel vaak huilende agenten voor de rechter. En dat wekt sympathie natuurlijk van de rechter. En dat werkt ook, want waarschijnlijk is dat ook een van de redenen waardoor geen enkele agent wordt veroordeeld. Ja, maar tot nu toe is er geen enkele agent veroordeeld. In ieder geval de laatste 10 jaar niet. De laatste 10 jaar niet. Dus dat zegt toch wat. Ja. Je vertelde net dat er in de afgelopen 10 jaar geen politieagenten veroordeeld zijn voor politiegeweld. Het klinkt een beetje ongeloofwaardig, alsof de politie feilloos is. Kan je daar iets over vertellen? Jazeker. Om dat te begrijpen, kijk, zodra een agent betrokken is geweest bij een incident waarbij iemand om het leven kwam, wordt de Rijksrecherche ingeschakeld. En die gaat het onderzoek doen namens het Openbaar Ministerie. En dat wordt dan genoemd een onafhankelijk onderzoek. Wij zetten daar vraagtekens bij, omdat wij dat totaal geen onafhankelijk onderzoek vinden. En waarom niet? Je moet eerst begrijpen wie werken bij de Rijksrecherche. Bij de Rijksrecherche werken oud-agenten die hebben gesolliciteerd om daar te kunnen werken. Om bij de Rijksrecherche te kunnen werken moet je natuurlijk politieervaring hebben. Dus het is letterlijk de slager die zijn eigen vlees keurt. Het heet wel Rijksrecherche, het heet een andere naam dan de politie, maar het zijn gewoon collega's van elkaar. Collega's en oude collega's. Los van het feit dat ze collega's zijn van elkaar, het Openbaar Ministerie en de Rijksrecherche werken onder één paraplu. En dat is de hoogste, ze hebben één baas. En dat is de procureur-generaal. Dus hoe kan je dan praten over onafhankelijk onderzoek, terwijl in feite andere afdelingen de ene afdeling onderzoekt. Oh ja. En los daarvan, dus als je dat even terzijde zet, als je ook kijkt naar de rechterlijke uitspraken, los van wat, als het gaat om dat van de politie, zien we ook een soort van patroon. Bijvoorbeeld in 2012 is er door de Universiteit van Leiden onderzoek verricht naar rechterlijke uitspraken en daar kwam uit dat niet-witte verdachten zwaarder werden gestraft dan witte verdachten in soortgelijke gevallen. Dat was in 2012. Ja. Vorig jaar, 2025, heeft een promovendus van het Erasmus Universiteit onderzoek gedaan, in feite ook naar rechterlijke uitspraken. En ook daaruit blijkt dat niet-witte verdachten zwaarder worden gestraft dan witte verdachten in soortgelijke gevallen. Dus het is niet een incident, het is niet iets van 5 jaar geleden of 10 jaar geleden. Het gebeurt toen en in feite nu nog steeds. Ja, het is eigenlijk een beetje een structureel probleem. Het is een heel groot probleem in Nederland en dat heeft te maken ook dat als je kijkt naar recent de toeslagenaffaire, de Belastingdienst is toen onderzocht. Het ministerie van Buitenlandse Zaken werd toen onderzocht en daar kwam uit dat er sprake is van heel veel racisme binnen die ministeries. De keten, politie, OM en rechterlijke macht is nooit onderzocht. Terwijl je het juist hier zou willen hebben. Ja. Als je bijvoorbeeld inzoomt op de politie, dan zie je bij het ontstaan van de nationale politie, ik denk 2013 of 2014, zijn de eerste korpschef van de nationale politie, de heer Bouwman, die moest toen onder druk van zwarte agenten toegeven dat er sprake was van etnisch profileren, discriminatie en racisme binnen de nationale politie. Maar dat werd letterlijk gedaan onder druk van zwarte agenten. Je moet nagaan, zwarte agenten ondervinden dit dagelijks. En die zijn constant aan de bel blijven trekken. Waardoor de leiding als het ware geen keuze had dan te moeten toegeven. Maar dat was toen. Als je dat vertaalt naar vandaag de dag, is er heel weinig veranderd. Ik kan niet zeggen totaal niets. Er is heel weinig veranderd.
ik zal even een voorbeeld geven. Doordat mensen nu films maken op straat van agenten, zien wij hoe agenten optreden. Een van de recentste voorvallen is geweest dat iemand stond te filmen, die stond de politie te filmen. En 3 of 4 agenten liepen naar die persoon toe en die gaven hem een knie. Terwijl diegene alleen stond te filmen. Dat geeft dus aan hoe vrij agenten zich voelen om dit soort gedrag te blijven vertonen. Er is bijna geen, als het ware, sancties wat volgt op misdragingen. Nou ja, omdat ze zich beschermd voelen door het OM. Ja, sancties blijven uit. Ja. Laat ik het zo zeggen. Nou ja. Sancties blijven uit. De politie zegt natuurlijk wel dat ze ermee bezig zijn. Ja. Ze hebben ook wat maatregelen genomen. Onder andere het toepassen van een app op de mobiele telefoons van agenten op straat. Dus agenten kunnen op die manier, voordat zij een voertuig controleren, kunnen zij dus op hun telefoon kijken of diegene al gecontroleerd werd die dag. Dus zodat zij het niet voor de tweede keer binnen zeg maar een uur of 2 uurtjes zouden doen. Ja. Maar een voorwaarde daarvan was dat agenten, zodra zij iemand hadden gecontroleerd, dat moesten vastleggen in de app van deze persoon of dit voertuig is al gecontroleerd. Zodat hun collega's bij het raadplegen van zo'n kenteken direct zouden zien, nee, deze persoon hoef ik niet meer staande te houden, want die is net gecontroleerd. Ja. Agenten doen dat niet. Doen dat niet. Ze leggen niets vast. Waardoor bestuurders nog steeds, ondanks die app, meerdere keren worden gecontroleerd. Puur door onwil van de agenten. Dus je ziet, zodra het overlaat aan agenten, gebeurt er niets. Ja, onwil gewoon eigenlijk. Ja. Gewoon verzet. Ja. Ik wil even terug naar het onderzoek van 2012, want ik bedenk ineens, jij vertelde dat allochtonen zwaarder worden gestraft dan autochtonen. Voor mij is dat ook het geval geweest toen die 4 studenten hadden ingebroken en de uitslagen hadden gestolen. Die kregen een straf. Terwijl ik me kan herinneren dat die professor of hoogleraar Stapel, die kreeg een boete. Ja, dat was in 2016. Inderdaad 4 of 5 Rotterdamse scholieren hadden ingebroken in de school. En die hadden examenwerk gestolen. Ja. En die hadden dat gedaan om natuurlijk hun examen te kunnen beïnvloeden. Ja. Dus dat is gewoon jatwerk, dat is gewoon fraude, dat is de boel belazeren. Goed, iedereen weet dat kan niet. Maar al die studenten die belanden direct in de gevangenis. Ja. Inderdaad, het voorbeeld wat je net aanhaalde over de hoogleraar Diederik Stapel, dat was ook volgens mij in 2016. Die had jarenlang onderzoeken gemanipuleerd. Die had dus fraude gepleegd, bleek later ook. En wat deed het OM? Het OM gaf deze persoon, deze man, deze hoogleraar, die dat jarenlang gedaan heeft, die jarenlang had gefraudeerd, het OM gaf hem een geldboete. Ja. Maar dat was niet het enige. Ja, bijvoorbeeld Harry Mens, die bijvoorbeeld nu bekend is op tv, die is ook meerdere keren beboet voor fraude die hij pleegt. Maar niet 1 keer ook heeft deze man in de gevangenis gezeten. Voor al zijn fraude die hij pleegde. Ja, en daarmee toon je dus een vorm van ongelijkheid aan die dat onderzoek heeft aangetoond. Nou ja, ongelijkheid, we kunnen ook even doorgaan wat dat betreft. Kijk, als we over ongelijkheid praten, een voorbeeld, even los van de politie. Beoogd staatssecretaris Nathalie van Berkel. In de media wordt continu aangegeven dat die mevrouw gelogen heeft. En dat is pertinent onjuist. Wij hebben daarna naar haar dossier ook gekeken, naar die zaak. En wat wij zien is, die mevrouw ze is altijd open geweest over haar cv. Bij het UWV, waar ze bestuurder was, maar ook bij D66, waar ze lid van was. Zij heeft open en duidelijk gecommuniceerd naar de leiding van D66
dat er informatie in haar cv stond die niet meer klopte. D66 wist dat, hebben dat ook toegegeven. En toch zie je dat in de media constant wordt aangegeven dat die mevrouw gelogen heeft. Nou ja. En dat is wat wij zien wat met zwarte mensen in Nederland, kan je gewoon zeggen hoor. We moeten dat ook vooral zeggen, wat een probleem, wil je het oplossen, zou je het ook eerst moeten erkennen dat er een probleem is. En dat zie je bij zwarte mannen en vrouwen steeds meer gebeuren. Wat men nu bij deze mevrouw doet, is gewoon karaktermoord op haar plegen. Ja. Alsof ze ineens uit het niets begon te liegen. Terwijl alles wat zij vertelde bekend was. Iedereen kon haar cv op internet inzien en daarin stond ook dat zij had toegegeven van informatie, daarin klopte niet meer. Maar dat wordt nu tegen haar gebruikt. Ja, alsof zij een oneerlijk persoon is. Zo wordt zij nu neergezet. Maar laten we even vanuit gaan. Stel nou dat zij had gelogen. Laten we even vanuit gaan dat ze heeft gelogen. Wat nogmaals niet waar is. Premier Rutte heeft keer op keer de boel belazerd. Ja. Hij kreeg zelfs nog een promotie. Chef NAVO. Ja. Voorvrouw van de VVD heeft aantoonbaar gelogen toen ze het had over nareis op nareis van asielzoekers. Ja. Bleek onjuist te zijn. Aantoonbaar. Wat is er met haar gebeurd? Van Tweede Kamerlid naar minister. Dus hoezo de dubbele mate? Dus je ziet bij die beoogd staatssecretaris, zij komt er niet eens in. Ja. Zij wordt direct afgestraft. Ja. En de rest gaat gewoon door alsof er niets aan de hand is. Een ander voorbeeld kan ik ook bijnoemen. In 2017 of 2016 meen ik, deed een officier van justitie aangifte dat hij werd bedreigd. Lucas van Delft. Ja. En er werden maatregelen getroffen omdat de officier van justitie werd bedreigd. En achteraf bleek dat hij alles verzonnen had. Hij zat op het parket in Zeeland. Zijn straf was in feite overplaatsing naar het parket in Rotterdam. Dus als we het over mensen hebben die liegen, dan zie je hier weer de dubbele maat. Ja. Ja. Ja, maar ja. Dat is wat je zegt. De dubbele standaard die wordt gehanteerd. Maar ook in strafzaken, maar ook in, als je kijkt naar het politiebeleid en het functioneren van de politie en justitie zelf. Want het wordt ook zelf een beetje in de hand gewerkt. Als mensen dingen doen waardoor ze chantabel worden of zo. Nou ja, los daarvan. Ik snap wat je bedoelt, maar los daarvan zelfs. Hè. Kijk, laten we het hebben over de politie. Daar kan ik iets meer over vertellen. Dat zie je ook in het optreden van de politie. Kijk, ik benoemde net, onder druk van zwarte agenten. Ja. Dus de toenmalige korpschef en korpschefs na hem ook toegeven dat er sprake is van etnisch profileren en racisme intern bij de politie. Ja. Nadien, toen, tot de dag van vandaag, worden zwarte agenten persoonlijk benaderd door leidinggevenden met vragen als: hé, wat hoor ik? Dat jij niet naar je zin hebt hier. Wij vinden dat een pure vorm van intimidatie. Nou ja. Want daardoor zorg je voor dat mensen die in afhankelijkheidsposities zitten niet meer naar voren treden om misstanden aan de kaak te stellen. Want die denken, ja, maar straks krijg ik problemen met mijn leidinggevende. Als je kijkt naar dat is dan intern. Ja. Als je extern kijkt, wij zien heel vaak dat agenten bij een voorval komen, waarbij een witte Nederlander bij betrokken is, en dat de agent alle tijd neemt voor die persoon, dus begrip toont. In de vorm van, joh, nee, ik snap wat je bedoelt, nee, ik snap dat je boos bent, nee, ik kan dat zeker, nee, we nemen de tijd rustig aan, ik snap je, noem maar op, noem maar op. Begrip, geduld, voert daar de boventoon. Ja. Maar diezelfde situatie, diezelfde agent komt nu bij een situatie, hetzelfde voorval nu, maar nu met de zwarte Nederlander. Daar is vanaf het begin het geduld afwezig. Totaal geen begrip, totaal geen empathie, niets. Sterker nog, je ziet dat agenten
gaan escaleren. In de vorm van nu afstand houden, je gaat nu dit doen. Als je dit niet doet, word je nu aanhouden. Intussen rijden meerdere auto's, want het gaat om een zwarte man. Ja. Want er is dan gevaar. Agenten doen dit, witte agenten doen dit, omdat zij bang zijn voor zwarte mannen. Dat is ook de reden waarom zij altijd zoiets hebben van die persoon moet niet in mijn omgeving komen. Puur uit bangheid voor zwarte mensen. Zwarte mannen, sorry moet ik zeggen. En waar komt die angst vandaan? De vooroordelen die men, dat is puur de vooroordelen die zij hebben. Kijk, enkele jaren geleden werd ook intern bij de politie aangegeven, ja goed, mensen komen in feite blanco bij de politie, maar zodra ze bij de politie zijn, door datgene wat ze meemaken in de praktijk, bouwen ze vooroordelen op jegens bepaalde groepen, jegens met name zwarte mensen. Als je bedenkt dat demonstraties in Den Haag bijvoorbeeld, op het Malieveld, dat voetbalwedstrijden, jaar in jaar uit, dat demonstraties bij komst van asielzoekerscentra, dat altijd uitloopt op geweld tegen de politie en waarbij alle daders witte mannen zijn, witte Nederlanders zijn. Als het dan gaat om vooroordelen opbouwen richting mensen, dan zou het toch de vooroordeel moeten zijn richting deze witte mannen. Ja. En waarom is dat er niet? Ja. Dat is er niet, omdat de vooroordelen niet worden ontwikkeld op het werk. Mensen komen al binnen, de verkeerde mensen komen bij de politie. En ze krijgen ook de ruimte om hun vooroordelen volop te ontplooien binnen de politie. De leiding is niet meer in staat, de leiding is intussen niet meer in staat om dat in de hand te houden. Ja. Want jij noemt het voorbeeld van bijvoorbeeld asielzoekers, maar bijvoorbeeld tijdens de rellen in Den Haag, waarin maar dat bedoel ik. Waar op het Malieveld, waar die witte mannen op de vuist gingen met politieagenten. Sloegen op agenten. Ja, voor het ministerie. Yes. En geen van die mannen hebben straf gekregen. Wat is er met die mannen gebeurd? Weet je daar iets over? Nee, maar sowieso. De politie, je hebt altijd aanhoudingseenheden. Die mensen lopen burger, dus men houdt zoveel mogelijk mensen aan. Ja. Maar het gaat meer om wat bijna normaal geworden is in Nederland. Geweld tegen politie wordt voornamelijk gepleegd door witte Nederlanders. Ja. Alle voorbeelden die ik net aangaf, allemaal door witte Nederlandse mannen. Ja. Dus voornamelijk de groep die juist buiten schot blijft als het gaat om geweld tegen de politie. Ja, als het gaat om straffen. Ja. Want juist de groep die hadden worden gestraft zijn niet deze mensen. Nee, die worden dus niet gestraft. En die dat worden is dus veel minder gestraft. Of minder, en dat is het opmerkelijke. Want als je bedenkt dat je dus eigenlijk niks meer gehoord hebt nadat die rellen op het Malieveld hebben plaatsgevonden. En dat er daarna, ik heb niks meer gehoord over of die mannen ooit gestraft zijn. Dat is inderdaad de vraag, maar intussen weten wij ook, op basis van wat wij zien, weten wij ook al zouden ze gestraft worden, dan weet je één ding zeker. Als je daar twee mensen zou zetten, de witte en die niet-witte Nederlander, dan weten wij op basis van ervaring wie zwaarder gestraft zou gaan worden. Ja. En dat kunnen wij puur gewoon zeggen, omdat op basis van datgene wat wij, al die dossiers die we hebben bekeken. Ja. En heeft dat zware straffen, waar zit het dan in? Wat is dat? Is dat iets, is dat beleid? Is dat institutioneel racisme? Is het persoonlijk? Waarom wordt er over het algemeen zoveel zwaarder gestraft? Want in Nederland zijn hoeveel procent zwarte rechters? In Nederland heb je 2300 rechters. 2300. Bedenk, van die 2300 rechters
daarvan is 97% wit. Ja. Dus nauwelijks 5% is niet wit. Nou ja. Dus de meerderheid, ver in de meerderheid is een witte organisatie, laat ik het gewoon zo zeggen. Nederland heeft een probleem met racisme. Want in Nederland willen we dat niet onderkennen. Waardoor er ook niets wordt gedaan aan racisme. Nee, kijk, wij benoemen nu de politie, Openbaar Ministerie, rechterlijke macht. Maar dat zie je ook op scholen. Daar hebben zwarte ouders, zwarte moeders, zwarte vaders ook problemen. Omdat de school zegt van ja, je zoon of je dochter gaan we zo'n extra ding aanbieden terwijl dat niet aan de orde is. Dus het heeft te maken met wat er in de samenleving gebeurt. En zolang men dus blijft ontkennen dat het plaatsvindt, hoeft men in feite ook niets aan te doen. Nee. Met als gevolg dat de grote groep, de witte Nederlanders, die zullen ook niets doen, want die hebben niet zoveel last van de vooroordelen die er bestaan. Omdat zij daar niks van ondervinden natuurlijk, Yes. want zij zijn niet de slachtoffer. Ja. Ja. Het gaat hun niet aan. Maar ja, als je het probleem niet erkent, kun je het ook niet aanpakken, want er is geen probleem. Ja. Sterker nog, wij noemen het zelf nu, hè, dus, we hebben gekeken naar enkele dossiers en hoe de politie intern omgaat met dingen. Recent was in het nieuws gekomen dat ongeveer 1500 mensen, agenten, onterecht hadden ingekeken in politiesystemen waar ze niet in mochten. De minister en de korpschef die hebben toen een statement uitgegeven waaruit blijkt dat ze dat veroordelen. Ja. Ze zijn beide teruggefloten door de politiebond. Sterker nog, de politiebond heeft ze beide gegijzeld in feite. Want wat wij nu zien is, sinds dat incident, waarbij deze beide mensen zijn teruggefloten, zien wij dat de leiding, dus de minister en de korpschef, bijna alles toestaan wat de bonden vragen. In de tussentijd heeft de politie weer extra bevoegdheden gekregen. En hoe doen ze dat dan? Hoe hebben ze dat dan voor elkaar gekregen? Indienen en de minister zegt direct ja. Terwijl daarvoor altijd de vraag gesteld werd, toen dit niet aan de orde was, voordat ze werden teruggefloten, gaf de minister aan, ja goed, daar gaan we eerst naar kijken, we willen onderzoek, we gaan dit doen. By the way, de korpschef gaf, ja maar goed, we moeten eerst kijken, is het nodig of is het niet nodig? Ja. Al die kritische geluiden vielen weg. En hoe kwam dat? Omdat de minister en de korpschef weten dat de politiebonden hun naar huis kan sturen. Als zij niet meer zouden willen samenwerken met zeg maar de korpschef, is zij weg. Die macht hebben de bonden? De politiebonden. De politiebonden hebben de macht dus om de korpschef... Ja, maar die kunnen aangeven, de politiebond, ondernemingsraad, hè? Ja. Die kunnen aangeven, alles wat jij voorstelt gaan wij afwijzen. Want heel veel voorstellen die de korpschef zeg maar wil doorvoeren, moet afgestemd worden met de ondernemingsraad en de politiebonden. Dus die kunnen dan tegen de minister, die zeggen dan ook tegen de korpschef, maar vanaf dit moment doen wij niets meer voor jou. Oké. Oké dan. En dat is alleen maar omdat zij te vroeg hebben gereageerd of gereageerd op een manier waar zij het niet mee eens waren? Ik weet niet of het te vroeg is. Kijk, de korpschef en de minister die reageerden op basis van informatie die zij kreeg vanuit de politie. Ja. Maar de korpschef en de minister die zijn niet gaan inloggen om te gaan lezen dan om te zien dat mensen onterecht gebruik maken van de politiesystemen. Nee, ze kregen rapportages. En daarvan moesten ze het doen. En achteraf werden ze teruggefloten omdat zou blijken dat het niet klopte. Maar dat is ook onjuist, want het ging trouwens om de zaak van het meisje Lisa in Amsterdam, die terwijl zij fietste werd vermoord. Ja. En in de pers kwam dan de mededeling dat agenten willen gaan kijken om te kunnen helpen. En dat is flauwekul, want degenen die belast zijn met het onderzoek, dat zijn de enige mensen die in het dossier mogen kijken. En waarom? Om te voorkomen dat informatie uit jouw strafdossier naar buiten komt. Daarom wordt er binnen de politie gelogd, zodat zij precies weten wie in welk systeem is gaan kijken.
En je kan wel bevoegdheden hebben, autorisaties hebben om in te mogen loggen. Maar als jij niets te maken hebt met het onderzoek, mag jij niet inloggen in zo'n onderzoek. Ja. En dat weten alle agenten. Maar het wordt nu gebracht alsof zij willen gaan helpen. Als jij wil helpen, hoor jij te bellen naar het team dat belast is met het onderzoek. Ja. Je hoort niet zelfstandig dingen te gaan invoeren of wat dan ook. Ja, of gewoon contact opnemen met het team dat het onderzoekt. Dat had moeten gebeuren. Ja. En toch werd de korpschef en de minister teruggefloten. Dus waarschijnlijk wisten zij niet eens wat mag en wat niet mocht. Want anders hadden zij gezegd van ja, maar goed, die agenten mochten dit toch niet doen. Ja, maar waarom, ik begrijp toch niet zo goed waarom ze teruggefloten werden als zij in hun recht stonden. Ja, precies. Omdat de bond vond dat de minister en de korpschef agenten te kak zetten ten overstaan van de rest van Nederland. Oké. En zij willen wel een imago in stand houden van wij zijn een integere organisatie. Ondanks dat het bonden nimmer optreden wanneer het om discriminatie of etnisch profileren gaat. Ja. De bonden kunnen trouwens wat dat betreft ook niets doen, want die worden op hun beurt ook gegijzeld door hun leden. Want de mensen, hun leden, dat zijn de mensen die etnisch profileren en discrimineren. Ja. Dus op het moment dat bonden in het, daar iets van zouden zeggen die leden, nou dan gaan we weg bij jullie. Ja. En vandaar ook dat heel veel bonden, politiebonden, nimmer beginnen over etnisch profileren of discriminatie. Okay. Dus het zou wel een lekkere knuppel zijn die je in het hoenderhok kunt gooien als je als zwarte politieagent zou kunnen zeggen van oké, bonden, is het niet eens tijd dat er wat iets aan wordt gedaan? Je bent zwarte agenten? Zwarte agenten? Zwarte agenten zijn niet degene die racisme en etnisch profileren hebben geïntroduceerd binnen de politie. Dus wat dat aangaat, ik snap wat je bedoelt. Ja. Ja, je zegt het is niet een taak, of ze hebben het niet geïntroduceerd, maar ze zouden er wel iets over kunnen zeggen. Ja, de bonden, dat is meerdere keren gebeurd door zwarte agenten. Dat is al gebeurd? Zwarte agenten hebben dit meerdere keren ter sprake gebracht, ook bij de politieleidingen, maar ook bij de bonden. Ja. Maar vaak zelfs, heel veel agenten kunnen dat niet eens, zwarte agenten. En waarom kunnen ze dat niet? Omdat ze vaak in een afhankelijkheidspositie zitten. Ja. Maar degenen die dat wel kunnen, die hebben dat wel gedaan, maar wordt niet geluisterd. Ja. Dus je volgende stap is, of vertrekken bij de politie, of je mond dicht houden. Ja. En in feite, kijk, als je daar even terug gaat naar de politieoptredens op straat zelf, de politie zelf gaat niet veranderen. Dat blijkt al. Niet vanzelf. Precies. Dus de zwarte gemeenschap moet in het verzet komen. En dat begint met, laat je informeren. Weet wat er gebeurt met je kind op straat. Ja. En daarom is het advies ook aan zwarte ouders met name. Als je kind thuis komt, of je kinderen komen thuis en die geven aan, ze zijn gecontroleerd door de politie. Maak er werk van, bel naar de politie. Of ga persoonlijk langs op een politiebureau en vraag om inzage in alle informatie die de politie heeft vastgelegd over jouw kind of kinderen. Ja. En op basis van de wet politiegegevens is de politie verplicht om dan afspraak te maken met jou als ouder of met een kind als die volwassen zou zijn. Ja. Investeer, ga naar zo'n afspraak. En ga kritisch lezen wat de politie heeft vastgelegd over jouw kinderen. Want het klinkt misschien onschuldig. Ja, maar goed, wat kan dat betekenen? Mijn kind heeft geen strafblad. Dat kan. Maar stel je nou voor dat jouw kind, ik noem maar iets, bij de politie wil werken. Dat kind heeft geen strafblad. Dus dat is goed. Maar de politie kijkt niet alleen naar strafblad. De politie kijkt ook naar meldingen die zijn ingevoerd door politieagenten. En politieagenten schrijven datgene wat zij denken, wat zij vermoeden. Ja. Dus in meldingen, ik moet het zo zeggen, meldingen staan vol met vermoedens. Een laatste voorbeeld over onderzoek. Tot begin 2025 is er een onderzoek geweest
gehouden door de politieacademie. En dat onderzoek heeft 4 jaar geduurd. En een van de eindconclusies van dat onderzoek is geweest dat agenten tot de dag van vandaag vanuit onderbuikgevoelens opereren. Ja. Dus ondanks dat bekend is dat zij etnisch profileren en dat er sprake is van discriminatie en dat de leiding daar iets aan wil doen en dat het bekend is en dat de leiding het bijna benoemt of wat dan ook, blijven agenten op die wijze opereren. Ja. Dus laat het niet over aan wat de politie schrijft, ga dat zelf controleren. Ja, en confronteer ze ermee als het niet klopt. Op het moment dat jij denkt van informatie die zijn vastgelegd, wanneer jij vindt dat dat onjuist is, eis dat de politie dat verwijdert. Nou ja. En de politie, als zij dat niet willen, moeten zij met argumenten aangeven waarom ze dat niet willen. Nou, in dat geval heb je dan informatie om naar de advocaat te stappen en zeggen, kijk, op basis hiervan wil de politie dit niet doen. Ik ben van mening dat het anders moet. Nou ja. Maar daar heb je informatie. Maar ga na wat er is vastgelegd over jezelf of over je kinderen. Om even terug te komen op het etnisch profileren. Etnisch profileren, ja, we kennen dat. Stel, ik loop op straat en een agent houdt mij aan en die vraagt mij om mijn ID. Ben ik verplicht om hem dat te tonen? Een agent mag niet zomaar je ID-kaart vragen. Ze moeten duidelijke argumenten hebben waarom ze dat willen inzien. Maar gewoon lukraak op straat mensen stoppen en ID vragen, dat mag dus gewoon niet. Dus je hoeft dat niet te doen. Je hoeft het niet te doen? Je hoeft het niet te tonen. Maar stel, een vriend van mij bijvoorbeeld, ander voorbeeld. Een vriend van mij die ging bij iemand op bezoek. Die persoon was niet thuis, had aangebeld, wordt niet open gedaan. Hij loopt terug naar zijn auto en wordt bij zijn auto door een politieagent aangehouden en gevraagd naar zijn ID. Omdat de agenten, de persoon bij wie hij had aangebeld, in de gaten hielden en zij nu wilden weten wie hij was. Hebben ze dan het recht om zijn ID te vragen of is hij verplicht om zijn ID te tonen? Nee, zoals je het nu schetst, ook nog steeds niet. Want zoals je het zegt, ze zijn op zoek naar iemand die op een bepaald adres woont. Ja. En diegene is die persoon die ze later zijn ID-kaart vroegen, die ging daar aanbellen. Ja. Begrijp ik dat goed? Juist. Ja. Dus die persoon heeft niets te maken met het onderzoek van de politie. Sterker nog, die ging zeer waarschijnlijk op bezoek daar. En er is totaal geen reden om jouw ID-kaart te vorderen of te vragen. Dus ook in dit geval hoefde diegene dat niet te doen. Maar stel dat ze dan door blijven vragen? Kijk, oké. Op het moment dat de politie jou benadert in uniform, vraag naar hun legitimatiebewijs. En waarom doe je dat? Voor later, zodat je weet met wie je gesproken hebt. Vaak, het moment dat zodra de agenten weten dat de burgers weten wie ze zijn, zullen ze altijd rekening houden met hun gedrag. Want immers, ze zijn bekend bij diegene. Dus vraag naar de legitimatie. Ze zijn trouwens verplicht als ze in uniform zijn om op aanvraag hun legitimatie te tonen. Zijn ze een burger, moeten zij dat uit zichzelf al tonen. Oké. Het moment dat dit gaande is, die agent die spreekt je aan van ja maar goed ik wil het zien en die blijft dus aanhouden. Geeft aan van ik ben hier niet van gediend en het geeft aan van ik ga hier weg. Ja. Het moment dat je daar aangeeft van ik ga weg, als zij willen dat je ter plaatse blijft, moeten zij aangeven waarom zij dat willen. Daarom is het belangrijk, zodra de politie jou aanspreekt, om jouw telefoon te pakken en alles te gaan opnemen. Maar doe jezelf en die agent een plezier. Houd jouw telefoon niet voor de neus van die agent. Ja. Maar hou het dusdanig. Je hoeft niet eens video te hebben. Geluidsopname is al voldoende. Want daarop staat alles wat die agent tegen jou zegt. Want later als je geen bewijs hebt, zal het gebeuren dat die agent andere dingen zal vertellen dan wat er precies dan wat gebeurd is. Agenten liegen namelijk niet zelden. Oké. Dus jouw advies is om altijd een opname te maken? Voor zover je dat kan, doe dat, want dat is jouw bewijs. Want als
zou aankomen op jouw woord tegen dat van een agent, stel dat jouw zaak voor de rechter zou komen, dan zal in de regel een rechter eerder aannemen wat de agent zegt dan wat jij naar voren brengt. Ja. Maar los daarvan, je hebt het nu over ID-kaarten, dus hou rekening, alleen heb je een strafbaar feit gepleegd, dan ben je wel verplicht natuurlijk je ID-kaart te tonen. Maar gewoon zo op straat lopend, of agent die denkt van jullie zitten met z'n drie hier, we willen van iedereen een ID-kaart zien, dat hoef jij niet te doen. Oké. En dan kun je gewoon weigeren. Je kunt zeggen nee, dat doe ik niet. Dat doe je niet. En daarom zei ik net, je neemt het gesprek op. Op het moment dat je aangeeft, in feite zodra agenten vragen stellen, moet je altijd terugreageren met een vraag. Jij wil mijn ID-kaart zien, waarom wil je mijn ID-kaart zien? Want dan gaat hij of zij moeten uitleggen waarom dat het geval is. Ik begon net over filmen. Film alles van de politie. Op de openbare weg mag je alles en iedereen filmen. BOA's, politie, burgers, iedereen mag jou filmen. Het gebeurt natuurlijk wel vaak dat agenten tegen mensen zeggen, ik wil dat je nu stopt met filmen. Nou ja. Agenten mogen namelijk alles vragen. Ja. Maar je hoeft daar niet aan mee te werken. En doe het vooral niet. Op het moment dat je stopt met filmen, heb jij geen bewijs meer om datgene tegen te spreken wat de agent later eventueel zou zeggen. Ja. Oké. Goeie tip. We hebben het over etnisch profileren. En ik kijk wel eens naar opsporing verzocht. En wat mij opvalt is dat ze voornamelijk donkere verdachten laten zien. En ik vraag me af of dat een correct beeld is. Ja, dat beeld klopt. Dat komt doordat degenen die de beelden selecteren politieagenten zijn. Als je bedenkt dat misdrijven zoals zeden, fraude, geweld tegen de politie, komst asielzoekerscentra, voetbalrellen, daar worden continu geweld gepleegd tegen politie, waarbij daders niet worden staande gehouden omdat ze niet aangehouden kunnen worden. De politie kiest ervoor om die mensen nooit in beeld te brengen, of sporadisch. Maar wat de politie wel doet is regelmatig, met grote regelmaat, beelden of foto's laten zien van zwarte Nederlanders. Het is een bewuste keuze en het past ook in het kader van etnisch profileren. Om te laten zien van de enige mensen in Nederland die strafbare feiten plegen, dat zijn zwarte mensen. Is een compleet onjuist beeld en daar moeten ze in feite ook mee stoppen. Nou ja, want eigenlijk spelen ze zo de politie in de kaart en helpen ze de politie met het etnisch profileren. Wat zij zelf al doen. Dus eigenlijk is opsporing verzocht, zou je kunnen zeggen, een verlengstuk van de politie. Het etnisch profileren. Ja, absoluut. En je ziet ook dat heel veel politici, zoals bijvoorbeeld Wilders, hier misbruik van maken. Want die beginnen te roepen, heb je gezien wat er op opsporing verzocht te zien was? Ja. Dus door te herhalen zie je dat het een soort van eigen waarheid wordt. Ja. En niet alleen politici, zoals Wilders, maar ook Nederlandse media, bijvoorbeeld een racistisch programma zoals VI, waar racistische mannen het continu hebben over zwarte mannen, dit of alles wat bijna daar te sprake wordt gebracht, heeft een racistisch tintje. Ja. Bijvoorbeeld in een uitzending van 20 maart jongsleden werd de vraag gesteld over de gastheer, degene die het programma leidde. Die was op zoek naar een donker persoon op een foto. En hij liet zo'n foto zien tijdens de uitzending. Geen van zijn panelleden wisten dat, dus hij vroeg het aan zijn publiek. En een van de mensen in het publiek, een van de Nederlanders, riep Bokito. We weten allemaal wat dat betekent. Ja. Een gorilla. Ja. En dat is hoe in Nederland men omgaat met zwarte mensen. En waarom doen ze dit? Omdat racisme genormaliseerd is in Nederland. En dat zie je overal terug, bij de politie, in de media, bij politici. Ja. Ja, het wordt tijd dat er iets aan wordt gedaan. Absoluut. Ik hoop dat dit programma iets kan bijdragen daaraan. Hopelijk. Ja, dankjewel. Heel fijn dat je dit gesprek met ons hebt willen voeren. Ik kijk uit naar de volgende keer, want ik heb niet het gevoel dat we alles hebben besproken wat er te bespreken valt. Maar ik kijk vooral uit naar de uitspraak van de moord op de jonge Jerryson. Ja, dus de moord kan het dan niet meer zijn. Dat zal hoog,
dan is er alleen maar sprake van doodslag als hoogste, zwaarste misdrijf. Oh ja, door de agent is dat dan doodslag? Ja, het zou nooit moord kunnen zijn. En waarom niet? Bij moord is er sprake van dat iemand de tijd heeft genomen om het misdrijf voor te bereiden. Oh, oké, doodslag. En doodslag is iets wat spontaan gebeurt. Oké. Ja. Nou, Maar ook de agenten worden daar niet van veroordeeld. Dus dat zal ook niet aan de orde zijn. ja. Ja, het is nu al, we zitten in mei. Ja. Het is een tijdje geleden dat deze zaak... Augustus denk ik, of september. Ja, september, augustus speelde dit. We zijn inmiddels in mei. Nou, wat mij betreft is het dossier al helemaal rond hoor. Alleen het komt het Openbaar Ministerie nog ook niet zo slecht uit als het lang duurt voordat zij de zaak ter sprake brengen. Waarom? Want daarmee kunnen zij aantonen of zeggen van kijk hoe lang wij nodig hadden om een gedegen onderzoek in te stellen. En dat hebben wij ook gedaan. Ja, dus daarom duurde het zo lang. Terwijl het dan gewoon ergens op een plank ligt. Dit dossier, ik vermoed zelf dat het al lang klaar is en dat ze gewoon een gunstige tijdstip afwachten om ermee naar buiten te komen met hun besluit van of vervolgen of niet. Oh ja, een beetje rond zo tijdens de WK. Of misschien een vrijdagmiddag. Of een vrijdagmiddag voor een weekend, ja. Maar goed. Ja. Ja, en dan... maar afhankelijk van wat zij gaan besluiten, of wat ze hebben besloten, zal de commotie hoog zijn. Ja, want als hij niet veroordeeld wordt, dan zal... Je bedoelt als hij niet wordt... want nu komt er of hij wordt vervolgd of hij niet vervolgd of niet vervolgd. Dus als hij niet wordt vervolgd, ja, dan zullen mensen teleurgesteld zijn. Ja, en verontwaardigd zijn. Maar dan kan alleen een artikel 12 procedure daar verandering in brengen. Ja. En dat kunnen alleen de nabestaanden van die jongen. En als er wel een... En als hij wordt vervolgd, dan komt hij voor de rechter natuurlijk. En dan, maar goed, dan komt het OM natuurlijk met een agent die het heel zwaar heeft. Ja, ja. En dan, wat er ook voor zal zorgen dat de agent weer zal gaan huilen, want die weet van zodra ik dat doe, dan loop ik alleen maar kans om niet veroordeeld te worden. Ja, ja. En daar gaan wij ook vanuit als hij ooit voor de rechter komt. Ja. Dat hij gewoon als vrijman de deur uitloopt. En wat kun je doen om dat te voorkomen? Het Openbaar Ministerie heeft als instantie de bevoegdheid om een zaak voor te brengen, altijd. Ja. Dus voor de rest niet. Ja, ja. Nee. De slager keurt zijn eigen vlees. Voor wat betreft het onderzoek zeer zeker. Ja, ja. Kijk, het vervolgen, dat is iets anders, maar het onderzoeken door de Rijksrecherche en vooral de manier hoe zij het brengen, dat is gewoon de mensen voor de gek houden. Ja, ja. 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 Oké, nou ik ben benieuwd. Laten we afspreken dat we de uitspraak afwachten en daar een reactie op geven tegen die tijd. Nee, prima. Dankjewel voor het gesprek. Dankjewel voor het verhelderend gesprek. En ik hoop dat de kijkers en de luisteraars er iets aan hebben en iets opgestoken zijn met betrekking tot de handelingen van de politie. En hoe zij zich daartegen kunnen verweren. Ja. Dankjewel. Graag gedaan. Volgende keer. Dit was Cultura TV. Kleding moet niet mooi zijn op een hanger, maar goed voelen aan jou. Of je nu een pak zoekt voor je werk, iets casuals voor het weekend of een sportieve outfit voor elke dag. Bij het Broekenpaleis vind je meer dan broeken. Complete outfits in grote en lange maten. Met kwaliteit die gewoon lekker zit. Liever eerst rustig thuis kijken? In onze webshop vind je dezelfde keuze. Overzichtelijk, op maat en lengte. In de winkel helpen we je graag persoonlijk.
met eerlijk advies en zonder haast. Want niet jij moet de kleding passen. De kleding moet jou passen. Voel je welkom voor persoonlijk advies. De koffie staat klaar. Of shop op je gemak via hetbroekenpaleis.nl. Xyla-Care is natuurlijke self-care, geïnspireerd op de rijke kruidenkennis uit onder andere Suriname. Voor vrouwen die willen herstellen, ontspannen en in balans komen in elke fase van het vrouw zijn. Of je nu net bent bevallen, je cyclus wilt ondersteunen of gewoon goed voor jezelf wilt zorgen. Xyla-Care is er voor jou. Onze pure kokosolie is perfect voor de tere babyhuid en de verzorging van moeders. Onze theesoorten en vaginale stoomkruiden brengen rust, reiniging en herstel. Gun het jezelf. Of geef het liefdevol cadeau aan iemand die het verdient. Xyla-Care. Pure aandacht met de kracht van de natuur. Bezoek onze website op www.xyla.care en volg ons op Instagram en Facebook. Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. www.kulturu.com for the generation them.